Ik kan weer vaststaan. Zo kan ook. Hallo allemaal. Dit is de eerste keer dat ik een paar van mijn gedichten ga voordragen. Ik heb dit jaar in april een bundel uitgebracht. A Message of Hope. Ik hoorde net dat het thema blijkbaar tijd is. Dat had ik heel veel gemist. Maar alle gedichten in mijn bundel heb ik geschreven in een redelijk zware tijd. En het heet A Message of Hope om te laten zien dat het nu heel goed gaat. En ja, voor mij hielp schrijven heel erg om door die tijd heen te komen. Het eerste gedicht heet Dwalen. En omdat ik me heel erg verdwaald voelde in die tijd. Ik dwaal rond in mijn eenzame gedachten. Een stroom van duisternis en van angst. Ik dwaal rond op instabiele wegen. Eenzame ziel, kom ik alleen mezelf tegen. Dwalend door mijn hoofd, zoekend naar iets wat mijn pijn verdooft. Mijn bundel heb ik Engels en Nederlands geschreven. En het volgende gedichtje is daarom in het Engels. Iets wat me heel erg hoop gaf, hoop, was eigenlijk de zon en de maan. Iets wat elke dag gewoon weer komt en er automatisch is. Dus een van de gedichtjes heet Stars. Little holes in the floor of heaven. Small lights, more than I imagine. Dark blue sky and the man half full. The universe speaks, deep and beautiful. I am a moon child, kept alive by the dark. Living in the moment, I will be your spark. That piece of light, that hand to hold. I will stay with you till my story has been told. En dan de laatste die ik voor wil dragen heet Hoop. Nog meer hoop. Ik hoop op hoop. Wil dat ik door wil. Ga tot ik vertrek. Voel tot ik gevoel heb. Maar vooruit kom ik niet. Angst nog sterker dan verdriet. Loop ik tot ik vastloop. Hoop ik op hoop. Charlie Keizer, mooi debuut.